Gaat toch klinken hier, gek? De bergen. Is dit Jurna? Die klinkt goed. Ik ga wel staan, hè? Ik vind dat mooi. Hoppa! Oh, oh, oh jongen, zit hier wel lomp hoor, kijk dan. Die klapt in de buis. Nee. Hij wordt stilgelegd. Daarom niet te dichtbij jongen, dat ik scherf. Loopt tussen grasduinen. Kleine massa. Dikke shit jongen. Oh, dit vind ik lekker jongen. Ja, of in de buis klapt hij, want die andere. Er staat nog echt flink wat hoor. Die wolken. Zwarte rook. Yo. Hoppa!
Oh. Is goed. Ja. In de gaten houden. Hè? Wat? Ja, nee, weg te rennen. Bolletjes moet je gaten houden. Ja, dat weet ik. Ik zie het gelijk. Wat is er nou? Mama, dat is vet. Kijk dan, verschillende kleuren. Het zijn verschillende niks of zo. Hey! Was het hem? Denkt er nou iets van komen? Oh. Twee los. Hoppa. Hey! Gek hoor. Dik shit. Lekker shit. Echt dik.